Voor de 21ste keer stie het Dwarpshuis de Jister decor voor het damtoernooi. Rond 60 deelnemers zitten achter het boord om een dam te slaan. Het is de 21ste keer, dus we doen het net voor het eerst. En iedereen kent het toernooi in principe. En het is tevens een Fries kampioenschap. Dus daar komen een meisje op aan. Maar het is echt een open toernooi, dus er doe ik een hele meisje uit Grijns en Drenthe door mij. Waar de voormalige nummer 12 van de wereld die is hier nou. Ja, een stuk wat Friese en Nederlandse toppers. Ik doe normaal licht en gloed. En ik hier ook niks te waan, dus ik denk, ik doe mij voor de grap. De organisatie adverteerde deze editie met flinke prijzen. Koes konsmeidje op €1 miljoen. Toen we begonnen binnen we zijn van over vlotje het zien staatslotten. En daar kan dus iets opvallen. Ik heb me net zozeer om het winnen, maar gewoon dat je gewoon gezellig even een joentje gaat. Een hoop vreemd die miljoenen te winnen. Nou, dat zou wel mooi zijn, maar ja, wat mij maar een procent. Wat maakt het damje nou zo mooi? De ontspanning en dat je zelf je eigen karakter een beetje in kan leggen. Ja, ze hebben hetzelfde idee, maar iedereen een beetje anders karakter. En dat kan je zien in het spel.